Plopperdoploperdoplop. Ik ben Kabouterplop en samen met mijn vrienden kun je me altijd in mijn paddenstoeltje vinden. Dit hier is Kwebbel, die praat en praat en praat. En dit is Lui, die slaapt van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Dit hier is Klus, die knutselt toch zo graag. En ik zal nu vertellen wat er is gebeurd vandaag. Dag ploppertjes allemaal. Wat heb ik een pijn aan mijn kaboutervoetjes, zeg. En nu zullen jullie wel denken, waarom heeft die plop nu zo'n pijn aan zijn voetje? Wel, dat zal ik eens vlug vertellen. Het begon allemaal deze morgen in mijn melkherberg. Ik was rustig in mijn keukentje aan het werken, toen Klus mijn melkherberg binnenkwam. Hier neerleggen. Oh, het wordt lachen. Hallo, Kidoki! Is er hier iemand? Ah, dag Klus. Kom jij een lekker glaasje plopmelk drinken? Nee, ik kom jou halen om te voetballen. Voetballen? Ja, ik heb deze prachtige voetbal hier in het bos gevonden. Plopper de plop, Klus. Wat heb jij weer geluk gehad, zeg. Ja, zeg dat wel, ja. Oh, zeg, weet je wat, hè? Ik ga zo meteen daar in het doel staan. En dan moet jij, hè, zo eens een keiharde trap tegen die bal geven. Goed? Ja, doe maar, Klus. Ja. En dan zal ik eens een heel harde trap tegen die bal geven, zoals niemand anders dat kan. Hey. Let maar eens goed op. Ja. Klusje heeft jou gefopt. Maar dat is helemaal geen bal. Dat is een ronde steen. En die heb ik zelf beschilderd. Luister maar. Het is heel erg flauw, Klus. En gevaarlijk bovendien. Ik had mijn kabouterteentje wel kunnen breken. Ja, jij kunt ook nergens tegen, hè? Oh, zo'n klein balletje. Ik ga in mijn keukentje verder werken. Niet veel later haalde Klus precies dezelfde grap uit met Lui. Voetballen, dat kan ik heel goed. Ik zal eens een harde trap geven, hè, Klus? Kijk goed, hè? Ja, ik zal goed kijken, ja. 1, 2, 3. Zeg, Klus, heb jij weer zo'n flauwe, gevaarlijke grap uitgehaald? Ik heb zo'n pijn. Jullie zijn allebei flauweriken. Zo'n klein balletje. Daar is Kwebbel. Ik zal mijn grapje met haar nog eens uithalen. Geen denken aan. Kom, ik leg die steen hier. Zo, dan is het uit met die flauwe grappen. Ik zeg, flauweriek. Dag. Hey, zeg. Wat is er hier aan de hand? Jullie kijken allemaal zo boos. Ja, Plop en ik, we hebben pijn. En dat komt door Klus. Ah, ja? Zeg, ze overdrijven weer, hè. Ze hebben pijn. Allemaal door dat kleine balletje. Dat is geen bal, dat is een steen. Ik zal eens iets zeggen, hè. Dat is helemaal geen steen. Dat is gewoon een bal. Kijk, ik zal hem eens vastnemen. Zie. Klus. Ik heb zo'n pijn. Klus, jongen, doe nu niet flauw, hè. Dat door zo'n klein balletje. Nu wist Klus tenminste hoeveel pijn zijn bal kon doen. En gelukkig is de ergste pijn nu voorbij.
Zo, dan ga ik nu naar Kabouter Droomland. En jullie weten het, plopper de plopper de plop.